Wer is de Ieejendeema van dat geld? Nu, hier wil meer mensen die geloven, well, ik kan mijn tijd, mijn goeden gebruiken en ik kan schwer schaffen, te mij dat geld verdienen. Wir glauben hier so, dat geld dat we hier te ons. Aber in Wirklichkeit, wenn wir sterben, wie kann ich das Geld mit uns mitnehmen? Keiner kann. Wenn wir sterben, dann geht das nur eine andere Person und schafft eine andere Person wieder mit dem Geld, was wir uns an Tag geschafft. So sehr wie die Ieejendeema von das Geld, oder sehr wie bloß verwalten. Nu, Jesus vertelt in Matthäus Kapitel 25, hij vertelt een Geschichte. En hij zegt dat Himmelrijk leiden zich nun wird, wat 3 Arbeiter haben. En das wird geeft jeder een van die 3 Arbeiter zijn geld. Een geeft de 5, de andere 2 en de andere 1. En de vierde verlaten, zegt de Arbeiter, schaffen met wat ik je aanvertrouwt. En dan weet wie de Geschichte, ja, 2 van die schaffen met het geld, die investeren dat geld en die verdoppelen dat geld. Eine van die personen, die gaat en die begroeft het geld, wordt allemaal aanvertrouwd worden. En dan wanneer we die strijd gaan, dan vraagt hij de Arbeiter, wat ga je doen met het geld wat ik je aanvertrouwt? 2 van die zeggen, hey, ik heb dat geld genomen en ik heb het verdobbeld. Hier is dat geld terug. En de wird zeggen, hier heb ik een goede arbeid gedaan. Ik wil je den vertrouwen zijn van nog meer. En de andere persoon zegt, hey, ik heb dat geld begroefd. En de wird zegt, du dan kom. Ik wil dat nemen wat ik die aanvertrouwd heb en ik geef dat de andere, wat goede verwalter weer met het geld wat ik je geef. En zo Jezus zegt, dit is wat het Himmelrijk zich lenen dat. Hij vergelijkt deze Geschichte dat de wird is God en wie zijn de arbeiter. En God heeft ons dingen aanvertrouwd. Geld, tijd en goeden. Some heeft hij meer tijd aanvertrouwd, some meer geld, some meer goeden. Maar we hebben alle geld gekregen, tijd gekregen en goeden gekregen, waarmee we zullen verwalter zijn. Nu, een dag wenn we gewoon in Himmel zijn, dan wordt God ons vragen, wat ga je doen met wat ik die je geeft? En zo wie willen we gaan staan en zeggen, hey, ik heb de tijd, het geld en de goeden, wat u me gegeven hast, ik heb met het geschaft, ik heb die recht gebied, ik ben niet jitzig geweest, ik heb mijn nuba uitgehouden en ik heb die recht gebied. Nu, de Bibel merkt klar, dat Radung de Kern bloß von der Entscheidung ist, wie haben Jesus angenommen oder nicht. Aber die Bibel vertelt auch von der Belohnung für die Wahrheit, was wir hier auf dieser Erde tun. Und so wie wir einen Tag können vor Gott stehen und sagen, das ist, was ich hier tun, mit was du mir hast anvertraut. Sag mal, lieber Smote sprechen, denk an weh, wo die Kosten Gott verboten sein, mit was Gott dir hat anvertraut. Wenn du das Video hast, gleich dabei, like noch 3 auf Facebook, subscribe noch 3 auf YouTube, check das Video dann mit deinen Freunden und Familie, und wir sehen uns nächste Woche.